zo. Het podium is ons parkeermachine en we willen wel eens af. Peter, pas op, Peter. Hey! Wat een verrassing, man! Ja, Ik ben moeder gekregen en dat zat er van niet helemaal, want we hebben zo'n kroon gekregen vorig jaar. En we dachten dat er een wissel bij kon, maar prima mee, want ja, we hoorden mee terug te brengen, dus ja, dat is dan jammer. Maar we dachten, we zoeken de affiches, dachten ja, we moeten toch langskomen, we gaan daar ieder jaar langs, want dan kom je al 10 jaar, dat is pak maar één. En de meesten van jullie weten dat we al dit jaar hebben we 24 jaar gemeente Sittard gedaan. Dus we hebben een speciale prins uitgekozen. De prins is geboren hier in Geleen. Het zijn ganse leven in Münster Geleen gewoond en woont nu in Sittard. Dus hij is van alle markten toes. En ja, hij heeft jarenlang gewoon een prins te worden en nu is het uiteindelijk gelukt. En hij heeft een mooie liefspreuk en heeft er nu even gelukt vertellen. Niet te veel, dames en heren. ik heb het hiervan heb ik gedroomd al jarenlang. Al die jaar zit ik op de bank. Ik heb er jaren van genoten en nu heb ik eindelijk een keer raakgeschoten. Die vrouw wil een pizzerie en die mixert de kleine nog in de piep. Dus dit jaar wordt het helemaal top, want dit wordt leuk nooit en net op. Ja, we hebben de DJ is bezig met het achtergrondmuziek. Ja, dat moeten we nog even zeggen. Ja, dus ziet dat we hier een crossing, dat jammer dat het niet meer zat in de tuin is. Maar hier is natuurlijk ook gezellig. Je weet dat ook dat genoeg volk op de dingen is. Bert, wat zie je nog het zeggen? Ja, je moet dan wel een opening van 10. Oh, van 10. Oh, nou, een opening van 10. Dan moesten we beginnen met persen, heb ik begrepen. Alle instrumenten dansen. Nee, Flu, het is vorig jaar niet meer eens gegaan. Toen ben ik met de ziekenwagen weg moeten komen met deze jongens. Is alles wel goed gekomen. En de bühne is leeg, dus het vader van mij zal ook minder zien. Ja, voor de rest, Die moeten ik op haar kabels zijn. Ik voelde de stokken. Nee, dat zeg ik maar zo. Hey!
zijn zwarte lesbrillers, in zo'n wereldcategorie en dan niet op. Veel wat vergaan. Maar vanaf, die ken ik het niet. Broodje ook. Gewoon nog één ding. Let staan. Veel wat vergaan. We hebben toch deze zware kroegel met teruggenomen. Want zo vingen niet dat de volgende bepaal in het rietje van de beurzen om te winnen moet leiden om er voor wat uit de weg van top te maken. Ja, sorry, ik vind het niet zo helder nu, maar ja, het is toch eigenlijk wat het is. Dus we komen toch daarbij, kan maar even terugbrengen. Want... Nee, dat is heel infideel. Dat vind ik zo goed, joh. Hartstikke leuk, hij zingt maar. Ja, Hij zingt wel. Dat is wie deze, Paul, ik heb je druk. Beetje. Maar veel plezier voor de volgende winnaar. Maar pas er goed op en volgend jaar komen we weer op. Misschien. Oké, maar zo is het weer. Als je het niet doet, dan kan het nog. Is het klaar? Ja, we zijn klaar.